heer komt naar jou ta. Jawel, maar de jinnigste echte heer caravan. Roenom in de provincie doet de caravan op zoek naar bijzondere mensen en mooie verhalen. Wat erg is dit. Hoezo? Ja, gewoon. Je komt uit de Westerrijn? Nee, Oh. Oosterwolde. Hoe is het, jongens? Ja, goed. Goed? Mooi. Ja, goed. Nou, mooi. Ja, ben weer even in de caravan van de heer. Nou, ik vind dat programma ik altijd wel maakte. Nou, wat ben je ontwaan? Nou ja, wij, Ja, waar ben je man van? ja, nou, wij zijn hier op Oldtimer Show Westerheen. Waar is mij dan? Ik mijn huid mooi Ja? en mijn broerke. Nou, doe maar. Ja, Jaden en Manolito. Ja. En ik ben mijn broerke, ik wat ontleren hoe het alle spul, want de meuken dat is leuk. Nou? Mijn heid die had een oldtimer. En ik zoek dus maar mijn heid naar het Oldtimer Festival. Dus ik ging mijn vrienden te bellen. En die gang toen echt mee. Ja, en we willen gewoon een meisje. Dat is echt gewoon leuk. Even zien. Ja. Ja, is leuk. En wat vind je er zo leuk aan dan? Nou, gewoon al die mooie oude auto's, dat is leuk om te bezien. Ja, hè? Ja. Was letterlijk zo'n oude ding, hè? Jawel, wat denk ik wel. Nou ja, dat oudigheid. Dat geluid en de reuk. Ja? Ja. Het stinkt toch, of niet? Nee, dat vind ik lekker. Hoor. Ik hou heel erg van oude dingen. En nou, ik vooral eigenlijk voor trekkers, want ik ben op een bjorkerij. En nou ja, dat vind ik dus heel leuk om hierin te zien. Deze die ga ik vrienden al. Oké. Nee, wat is dat dan? Wat een mooie zo'n trekker haar. Ja, maar wat is dat nou? Ja, vertel me dat nou eens even. Dat is hem nog rijk. Dat zei die man. Wat haast er man? Ja, ik zeg, ik weet het net, maar dat is een stijltrekker. Die vond ik altijd mooi. En nou, die wil ik wel. En dan zeker, en dan vind ik weer hier. Nou, goeie. Krijg je ook zo'n warm gevoel van binnen van deze machines? Nou, wel een beetje. Ja? Ja, wel een beetje. Mijn man haalt al uit, maar wie ben je bij de oldtimer fort. En ja, die had ik wel een beetje sentimentele waarde hoor. Deze die had van mijn schoonheid West en die had dus nog een mooie oude Duits. Die had van de Pakenwest. Dus ja, ik vind het mooi. En hier ken ik net mij, maar als die met de Duits niet in de woorden zit ik er achterop. Oh, zo, oké. Dus dan hebben we het karken mee, stoeltjes erin, koelboxen mee, hebben we om de duif leven. Ja. Ja. Hoe simpel kan het wezen? Ja, nou inderdaad, hoe simpel kan het zijn. Ja, we komen al jaren op dit soort evenementen. En we zitten helemaal in Oldtimers bij alle hier, broers, zussen, de kameraden. En wie zijn nou het hun het kennen, dan kennen we het ook. Dus nou, zaten we aan, de tweede keer. Wat ga je met het oude spul? Ja, dat weet ik net, dat is een tik, denk ik. Ik vind alles mooi. Als mijn wielen hard en reek uitkomt, dan trekkers, auto's, motors. Ik vind Ja, dat komt prachtig. ook van Uusheid, hè? Uusheid die is echt Kreiteler-fan. Dus daar ben ik wel wat mee besmet, maar dat virus. Dus ja, toen wacht je nog een Kreiteler. 16. 16? Ja, ik misschien wat ouder. Hè? Ik ben de oudste, dan is het al roos. Hè? Ja. Maar joh, hier nog een leuke tip. Ja, dat weer deze auto. Deze auto. Deze auto, ja. Ja. Dat is de auto van de man. Die is van mij, hè? Maar streep niet komen. Ja, dit is een DAF. Ex-burgerwachtauto. Oké. Ik zei helemaal marktplaats denk ik, nog wel leuk. En voor de vrouw tik met die leuk? Hij stuurde een appje met een hartje erbij, dus dat er hem kocht hier. Dus dat zei het al genoeg. Oh. Ik vertel het meestal niet dat ik hem kocht had. En wat weer het verhaal van de... De Pontiac. Ik ben 3 jaar in trouwd, dat ik aan mij
een witte Mercedes aan en hier kwam met de Pontiac aan en dat was onze meeting. Ja. Wauw. Ja, dat was wel heel bijzonder. Ja. Ja. Dus jij hebt ook wat met die orde dingen. Jawel, ja. Ja? Ja, dat wordt er wel in print. Nee, dit is mooi. Dit is mij eigenlijk dat verkeerpje eigenlijk. Nee, eigenlijk. Eigenlijk, nee, maar ik zei het nooit. Nee. Maar die bus, dat is op zich een mooie camperbus keerde voor mij. Maar ja, ik zou wel verkeerpje. Blauwe auto's. Ja. Ja. Dus ik oké, wat die verkeer weer naar ga steeds de vrouw verrijden. Gehaktbalrit. Gehaktballenrit? Ja. Waarom de gehaktballenrit? Ja, dat is... Ja, dat ben je, hè. Als je een brommerrit reed, dan kreeg je er wat bij. En niet bij ons kreeg je een gehaktbal. Vroeger reden we volgens mij met de Sietse patattocht. Dus ik denk dat het er wat bij komt. Dus dat weer bij Documentation, die snackbar en hier heb ik een brommertocht erbij. Dus Stadwaande, dat weer toch een gehaktbal. Nou, ja. Ze krijgen een gehaktbaltje naar de team. Maar gehaktbal gewoon je goed op. Ja. Ik ben 300, maar ik ben rijk. Ik ben mooi uit Zuid-Bern ben ik wel gekomen. Zo 2 uur en een kwartier rondrijden was met mijn trekker. Bij de International 433 uit Jontje 79. We hebben een najaarwinst erbij. Een VW Kever uit 69. Een treetje 100. Die hebben we erbij gekocht. En ja, daar ben we nou maar aan. Ik denk, dat is wel mooi. Hebben we al een beetje op een rij. Die vind ik flauw. Het oude spul, ja, het heeft wat. Als je naar het naaie spul kijkt, het is allemaal geavanceerd, geavanceerd, modern. En het oude spul, ja, het is altijd maar de vraag, doet er het of doet er het net? En daar gaat het om. En natuurlijk het in ere houden van oude dingen. Ja. Het wordt net verloren gaan. Maar je komt maar net van een pleert, net van een borkerij of zo? Nee. Officieel kom ik uit Haarlem. Oké. Maar hoe komt hij er dan bij trekkers? Ja, nou, dat is Kaar. Mijn ouders zijn uit elkaar gegaan. En mijn mem die is maar in boer gegaan. En vanuit daar hebben we deze toen gekocht, 14 hierlijn. En ja, en zei dat een beetje de passie worden. Ja. En zei ja, oldtimer shows, als toch ging ik nou hier met de trekker. Dus ja, dat had al je wat in. Wat is nou nog dwan? Nou, ik denk nog even een roesje en dan ik maar wel een hoes op de ski passen. Heel belangrijk, hè? Ja. Ik zou sinds nog een protte willen. En nocht. Ja. En je hebt nog succes. Dankjewel. Tot de volgende keer. Tot de volgende keer. Hoi. Doei. Doei. Dus op zich ben je wel blij met deze dag? Ja, zeker. Ja. En je? Ja, wij ik. Nou, mooi.